Tekkens, tekkens en nog meer tekkens. Park Vijversburg in Tietjerk luidt vol met heksels van het project de grootste gehaakte deken van de wereld. 10.841. Ja, en dat niet alleen. Het is ruim 25.000 vierkante meter aan oppervlakte. We praten over meer dan 2 miljoen blokjes. En, dat zie je hier bij ons achter, een deelname van 50 landen wereldwijd. Het culturele HZ-project kan zomaar in het Guinness World Book of Records komen. Je hebt je eigen teken waarom vond? Ik heb mijn eigen teken waarom vond. Hij leidt vlak bij de rond, de treden van de kant af. Ik heb er een op zitten en een collega haakster heeft een leuke foto maken van mij. Ja, dat kan ik niet verwoorden. Nee, moet je nou eens kijken. Ja. Als je dat daar ziet. Dat je bedenkt dat er 50 landen, dus tienduizenden mensen uit al die landen bij elkaar zijn gaan zitten, met elkaar zijn gaan haken, pakjes opsturen naar Leeuwarden met soms koekjes erbij, een theezakje, een zeepje. Wat zit hier mooi? Nou, heerlijk even uitrusten, hè. En mijn collega's zijn onderweg, die komen erachteraan. En die hebben dit samen met de Zonnebloemgasten uit Nederweert gemaakt. En we hebben een aantal foto's al gemaakt. Dus ik vind het een geweldig idee. Echt, het verbindt iedereen. Ik vind het heel leuk. Even met de blote voeten over de dekens. Ben je naar iets op zoek? Ja, ik ben op zoek naar de deken die ik met mijn oma samen heb gemaakt en een paar andere vrouwen. Dus ja, het is zoeken. Eén hebben we al gevonden aan het begin. En nu moeten we op zoek naar de andere. We hebben er 2 ingestuurd, dus ja, we zijn goed aan het zoeken. Grote zoektocht dan nog tussen zoveel dekens? Ja, echt wel. Meer dan 10.000 dekens. Dus, maar wauw, geweldig. Echt, ik vind het echt mooi. Nou, al die dekens die gaan naar goede doelen, diverse goede doelen. In de afgelopen 4 jaar hebben allemaal haaksters goede doelen aangedragen, die we op een lijst hebben gezet. En momenteel is een goede doelenteam daarmee bezig om contacten met de goede doelen op te nemen en afspraken te maken, zodat zij de dekens van ons krijgen. En zonder dat dat omgezet wordt naar geld, uitdelen aan mensen die er een nodig hebben. Takom Wieke liet de Guinness World Book of Records weten of het record in de boeken komt te staan.